Kijk je het eigenlijk niet? Super belachelijk. Oh ja. Boeiend. Ja, als je dan hier zo deze... Hallo, met Mattie Schelen van Kijken TV. Wat zegt u? Waar? Oké, we komen eraan. Jongens, het is een moord gepleegd. We moeten er naartoe. Kom, kom. Mattie, we moeten er nog aan. Waar is het slachtoffer? Jullie zijn te laat, jongens. Ik heb de beelden voor jullie. Oh, zijn we te laat? Kikken! Uniek. Voor jou en mij. Multifunctioneel. Lokaal. Leuk! Nieuws.